Ben Chris. Asia, tijd voor oors om te reizen. Zeker, beyond the surprise. Yo, checker dat, yo, die is van mijn mensen. Ja, die is wat die struggle is, gekoppeld aan meer ruggedness. Betrokken staan die babbelness. Owens waar die talas is sinds Karel is. Krijg me met een smile op waar ik krabbel is. Ik survive elke dag, omdat ik kan het is. Die is wat die struggle is, gekoppeld aan meer ruggedness. Betrokken staan die babbelness. Owens waar die talas is sinds Karel is. Krijg me met een smile op waar ik krabbel is. Ik survive elke dag, omdat ik kan het is. Elke dag, omdat ik kan het is. Elke dag, omdat ik kan het is. Bossers, vet studenten, woonsterak, reptalenten, kaapse vlak, wettileen de harde plak, testamenten van die lieve hier. Kaapstad, rep ik door dongen kraak, nu gaat als een civilians, elke aan met honger slaap. Die mensen skarrel elke dag, van die ochtend tot die nacht, uit de wonen als een klacht, kracht, boksen zonder kracht. Zie je jokie, zwakker is wat je wisdom bepaalt. Desperatie, trouwpannen op die emergency schaal. Witte wit, die scenery is evil, die is gieren hier. Afkaap is aan mijn poes, als schiet machinerie, die mieren hier. Renden zal jou tokken van jouw bieren hier. Die is de grootste boeven, die government believe you me. Dat is tragedie dat reality die woede uitdeel. Thijs die de meeste likejes op je stoepen gaat speel. Zij wat bedrieg zal jou die zwakste verbeel. Kost als jongens is maar alleen maar wat jouw zakken besteel. Zij wat bedrieg zal jou die zwakste verbeel. Kost de slangen soos my zille wat jou zakken besteel. Zij wat belief trappen, ik hakken voor real. Kost als mannen soos Clint Chris is altijd one up te veel. Jee, die was die struggle is gekoppeld aan meer ruggedness. Betrokken staan die babbelness. Owens waar die talas is sinds Karel is. Krijg me met een smile op waar ik krabbel dus. Ik survive elke dag, omdat ik kan het is. Die wat die struggle is gekoppeld aan meer ruggedness. Betrokken staan die babbelness. Owens waar die talas is sinds Karel is. Krijg me met een smile op waar ik krabbel dus. Ik survive elke dag, omdat ik kan het is. Het was in 1987, samen mijn cousin Nico en Kevin op een chalet habitat. Zoek naar vrede, booty heavens. Geboortedatum, testamenten dat die patten stiel. Maand na mijn birth, kiel, hulle vir Ashley Kriel. Mijn situatie is bewijzen dat de doodfundatie van een stoppenhuis me kan leid naar die abominatie. Ik ken van armwies, hongerlei en zulke loons. En ons was 3 gezinnen wat blij aan die shelle servants quarters. Karel nachten op die straten kan die skrikkie fight. Desperatie sal jou laat zat gaan oor een stukje tijd. Christmas tye was armoedig, wat ons staan vir dit. Geen fancy kleren, my broers het nog saam geskit. Domestic violence het veroorzaak dat ek uitslaap. Die topies van my taan die boot gesluit, wie moet gebleem raak. Nog net een light die bad verlang al na die graveyard. Gebede het gehelp, anders was het moord en huisbraak. Ja, anders was het moord en huisbraak. Dedication for all my people. Hou jylle kop op, never mind wat die SAB's die mensen min wil die dokter en uit van die overseas. Ons wens is langtal, gevaarlijke academics, gevaarlijke sportsmen, gevaarlijke revolutionaries, gevaarlijke artists man, gevaarlijke mathematicians, gevaarlijke scientists. Ons mensen stop not heel tijd, nobody shall impression wat hulle wil push van ons man. Ons is real, dan zal je het feel, dus is real in je field, yo. Is van mijn mensen. Die wat die struggle is. Ik survive elke dag, omdat ik kan het is. Die wat die struggle. The mother city. We from the mother city, yeah. We from the mother city, yeah. We from the mother city, yeah. We from the mother city, the mother city, the mother city, yeah. We from the mother city, yeah. We from the mother city, yeah. We from the mother city, the mother city, the mother city. Yo, she looks so pretty.
lights up my eyes so my vision isn't blurry. I see everything now clearly, the lessons that she learned me. Everyone has purpose, but not everyone is worthy. Hear me, I say do what you can. Those with eyes will overstand. We walk on holy land, understand the self and help Africa to rise again. I'm a Iron Man, I think higher than what the system plans for its citizens. So my fellow man, what's your conscious plan? Learn about your roots or learn about the land. Learn to organize and learn to overstand. Learn about the ones who govern the societies. Learn of Ashley Krill and why they killed the from king. the mother city, yeah. We from the mother city, yeah. We from the mother city, yeah. We from the mother city, the mother city, the mother city, yeah. We from the mother city, yeah. We from the mother city, yeah. We from the mother city, the mother city. Sometimes my mother's sitting reading newspapers. I ask about apartheid, we talk about the slave years. Sometimes I ask her, Mommy, why am I here? I'm her only son, so her words I take it higher. Yeah, I am what I am, my mother's son, Ra. I'm a child of the land, I grew out of the sand with a pencil in my hand. Danced in the womb, I'm a Jabberwocky fan. Dreaded be the man and dreaded be the woman, walking on a path where the people thought they couldn't, the people thought they shouldn't, the people thought they wouldn't do what I want. So this is what we doing. Het sy gewiet, die soos maase sit, die ons abogaan het gesit, die ons het gelag en gebid, die ons was geruk en geplukkie, gedaans en gesingie, gemoer en gebring, die ons is vertrap in die dingie. Jera Kaapstad slaat 'n kap vir die pad. Ken jou self soos jy weet wat jy stap. Kaapstad slaat 'n kap vir die pad. Ken jou self soos jy weet wat jy stap. Kaapstad slaat 'n kap vir die pad. Ken jou self soos jy weet From the mother city, yeah. We from the mother city, yeah. We from the mother city, yeah. We from the mother city, the mother city.